Pietje, goeiemiddag. Oh, daar ben je wel weer, Diamo. Nou, wat leuk ben. Ja, ik denk het is 10:03 en ik mag me weer even een jaren hoe het maar die is. Ja, nou, hartstikke leuk. Nou, en ik moest je even heel hartelijk danken voor de mooie matten van Omroep Friesland. Is die onkom? Ja, geweldig. Gerrit, ik er net blij te krijgen ben. Die leidt mooi voor de door. En ook je er iedere keer de mensen aankomen heen. Je er weer door. Kom maar verder, ik ga naar weiterbal, maar het zit er wel op. Ja, was er gek van ben. Dan gaat er zo'n mat en dan ben je er alle keer net op. Kom maar verder. Ik zet stiet erop, naar de wei. Ja. Was er gek van. Nee, maar het is, ach Ben, het is wel wat. En nu had mijn zuster gerief wees, maar die kist eigenlijk wel met tweelingzuster, hè? Ja. Die had me bellen, die zei van, doe maar wat langzamer praten. Misschien kan die haast net verstaan. Ach, zo hard op voor zeuren, vrije die net als langzamer jongen wordt. Wel. Nou, Claire, maar ik zal wel een beetje langzamer het mensen beter verstaan. Ik heb meestal die Emily. Maar Claire, ik zal je wel vertellen, ja, maar wat is het wat net bij mij, al die vernielingen, hè? In Rotterdam, er gaan we om wij, nou, het is verschrikkelijk. Je kan er wel een mening hebben, maar net op samen manier, hè? Nee, mijn Gerrit had eigenlijk wel eens een keer mijn slokje op, had er een keer een politieauto onderskopt. Nou, dat had er weten, met tuskamer had ik hem een schienboom onderskopt. Ik zei, Safiel toch, dat doe je net weer. Nee, dat er skoft omhenkelen bij. Nou, dat kent dan net, soks. Nee, maar dat gaat maar met de corona. Ja, daar had ik trouwens bij die Johan Diamo, hè, dat er in deze coronatijden zoveel poppen geboren worden, hè? Ja, nou, ik snap het net, ja, ik snap net hoe ze het hebben, die Eurometer, hoe ze dat in de wereld hebben. Maar ja, dat kind, dat zat er gebeuren. En wat lees ik nou in de krant? Ik zit in de krant te lezen, ik zei zijn Gerrit, net Leo, hoe is het mogelijk? Ik lees in de krant van de week, dat die intro de corona's, is er een babyboom. Nou, het is net maar, ja, dan net is liet ik joh, dat jij de poppen uit de been. Ik zei, het gaat net, ik kan er net mee, ik kan me er met me verstaan net mee. Een babyboom, nou, nee. Maar in elk geval, ik vlijder als je norm ben, want ik hier alleen naar de winkel wijs, wie is het wel. Ze moest wat naar je kleren, als je die oorkleen, die ik al verteld heb, dat de oorkleen impact heeft van de mensen in de arme landen, hè? Ja, hij kwam Gerrit, ik ben, hè? Oh, nou, wat zegt toen met die kleren? Ik zei, inpakken van mensen die het honger hebben. Pietje, die mensen die in die kleren passen, die hebben geen honger, hè? Nou, ik denk, doe maar dit, ja. Nee, misschien doe ik, nou, en doe ik in de winkel, als ik die vertaling staat, een jong mooi jurkje van, ach, ik zit mijn maat er net tussen, hè? Ik haal eens afzacht, ik denk, dat moet ook wel in passen, hè? En de zeker haast uit, zorg dat zijn jurkje op de etalagepop in de etalage zit. Ik net famke daar. Ik zei, ik wil graag dat jurkje in de etalage passen. Zult ze me vreemd doen, mevrouw, wie heeft wel paskamer? Ik zei, ja, zei ze nog. Ze had ook een begrip van mij dan ik ben net. Nee, maar het past er me net, jongens. Ja, weet je wel, ik ben boven wat smal en onder wat breder. Ja, nou, het is net zo goed verdeeld. Ja, dan wil dat net zo goed passen, weet je wel. Het is er maar een oplossing van wijze die allemaal, hè. Dus ik ga naast je en je lezen wel eens wat en je sjuggen wel eens wat op de televisie. Ik denk, daar maar kijk maar achterom. Dus ik ben even bezig, juist een beetje van dat snijden met. Ja, net zoveel te doen. En dan ga ik mezelf, even mezelf eventjes bij de BH instellen. Dan ga ik me in pensioen. Ik denk dat ik ook best wel wat bij. Ja, ik denk dat wel meer mensen een stukje verbouwing zich met een beetje erbij zetten. Ik denk gewoon die helle er wat aan, maar ik hoor er wel wat bij. Ja, zak op mijn Gerrit ben, hè. Hij zei, wat jokes toe erin, wat ik zei, begon door de wijn. Hij zei, wat jokes toe? Nou, ik zei, ja, dat krijgt even hij, dat ik denk, om zijn grutter mij te leggen. Nou, hij zei, dat is net zo moeilijk. Nou, ik zei, dat is net makkelijk iets. Maar ik zei, als je dat nog willen, dan wil je. Ah, hij zegt, mensen, dat is weer die samen kleren. Ik zei, hoe komt het er nou bij? Hij zei, mag even mijn wc-papier pakken. En dan mag even tussen de brasten om rossen. Nou, dat is niet verstaan stil. Ik zei, waar haast toch nou bij wij? Schutter me naar mijn achterin, zoals ik even. Hij zei, nou, ik weet net als het wist, maar het had van die contact geholpen. Oh, nou, daar weet dat pissig van, net of net. Ik zei, nou, gewoon de nummer met die grote molen, die raaperaad. Ja, de zuster mag het bij haar plakken, die allemaal, ja? Had van die contact geholpen, wc-papier tussen de brasten. Ik stuur hem, nou, ik zeg, ik zal je wel correct vertellen, want je het weer snijden met je. En dan kreeg ik altijd wat oors, dus ik hier de tafel ook leren. Ik zei, doe, ik kan alleen pizza bestellen. Ja, hij zou pizza bestellen. Wie wil praten? Nou, dan ben ik, nee, met een apparaat, ja. In elk geval, hij bel wat eventjes, hier de loodspreker bij jongen, als kind dat net goed verstaan, zei dat. Doe jij dat kan praten, ja, maar daar was er net goed van. Ik jij hem praten. Maar als je hier uit een boy, ja, dan zegt, ja, hallo, ik ben Gerrit, ik wil graag even 2 pizza's bestellen. 1 salami en 1 met saus. Veel saus wil ik er graag. Nou, ik leer, ja, dat redt er mij, hè, dat jou niet, daar heb ik respect voor. Nou ja, maar die domme harke had er maar bloedspreker, ik jij dat al, ja. Zei de juffrouw aan de telefoon.
Wilt u ze in 6 stukken of in 12 stukken? Nou, zet Gerrit dan maar 6, want 12 keer we net op. Ach, nou, dan kerst me bij me van. Ik denk, ik moet later ik mezelf die aan. Oh, ik heb er niks mee ben. Het is net de Leon die Gerrit vandaag, hè? Nee. Nee, maar smaken de pizza ja, wel? Ja, heerlijk, ja. Zeker hou die salami, hè, die is heerlijk. Oh ja, daar hoor ik ook ja, van. Ja, dat had een paar aan van het zees op, ja. Ja, maar dat hindert niet. We gaan lekker eten en het is altijd heerlijk, hè? Het is ineens even wat anders. Dat is ik. het. Achter het gasstijl. Nee, zo is het ik. Heerlijk. Nou, fijn om die belevenissen weer even te jaren. Ja. Op deze man niet te meer, die beste de tak een week weer? Ja, ik ben wel 9 weken wel weer even, dat is wel grappig, ja. Nou, gezellig even. Ik ga verder wel weer van je. Dat denk ik wel. Ja, je beleeft hier altijd. Ja, je zal een omkool van een kerel, haha, je altijd wel wat, hè? Ja, dat is ik zo. Nou, sterkte er mooi, hè, komende weekend. Nou, ja, en fijn dat je er weer even wist, Diano, ja? Graag gedaan. Ja, fijne weekend, doeg! Hoi.